Fort, met Isa. De eigenaar die het had, dat is Wiebe Terpstra en die heeft wat, die ging wat mensen te kwaad. En toen zei hij van, nou ja, dat wil ik wel. Ik ben sinds oorlog in mijn pensioen, dus dan heb ik het iets wat meer. Ja, en hoe zit zo'n dij of mannen of meet je er nou uit dat je dwaande binnen? Nou, ik begin maar met de beesten, hè. Dan heb ik wat eten en dan gooi ik hier even op een groendeel. Dat is wat grinder voor de kippen en voor de geiten. En dan een beetje ballen erbij. Nou, dan krijgen de kippen nog wat voer voor mij. Nou, dan heb ik nog een hakje en ijs, daar zitten wat cavia's in. Die krijgen wat ballen en wat appels en wat fruit en dat soort dingen. Nou, en nu is het eigenlijk om deze tijd is het maak even tot de hakken en Shannon te eieren lezen. Want anders dan krijgen we te volle. En dus dat mijn dag een beetje. Dat klinkt wel als een hele klus eigenlijk. Ja, maar valt er wat mij. Het is wel mooi. Het is mooi werk. Ik ga het eten. Dus het is mezelf. Ja, en in de simmer kan het soms wel heet wezen. Had je daar dan ook les van bij het werk? Nee, valt er wat mee. Ik maak alleen nog dan maak ietsje meer. De beesten maar wat meer water gaan. Dus dan heb ik nog net krijg even die en wat meer waterdel zetten. Nou ja, dan is het. Nee, het valt er wat mee. Wat vind je ook het mooiste ontwerk? Ja, je bent met de beesten. Want er zit nou aan mijn leest knabbelen. Ik hou van beesten.